نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى جميع أصحابه وعلى جميع أمته إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير، إن أصابته سراء فشكر فهو خير الله، وإن أصابته ضراء فصبر فهو خير الله، وليس كذلك إلا للمؤمن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Beste broeders, beste zusters, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft gezegd dat elke gebeurtenis een soort beproeving. Als Allah subhanahu wa ta'ala iets geeft, dan is ook een beproeving. Als iets afneemt, is ook een beproeving. Als je iets krijgt, is ook een beproeving. Als je iets verliest, is ook een beproeving. Wanneer wij iets verliezen, wanneer wij een probleem hebben, is dat een beproeving, dat begrijpen wij wel. Maar wanneer wij iets krijgen, wij hebben voorspoed, wij hebben luxe, wat is dan de beproeving? Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft gezegd: als Allah subhanahu wa ta'ala ons iets geeft, schenkt, is dat beproeving. Dat betekent, zijn wij dankbaar voor Allah subhanahu wa ta'ala of niet? Allah subhanahu wa ta'ala heeft aan mij gegeven. Er zijn een heleboel mensen op de aarde die dat niet gekregen hebben. Die mensen zijn slimmer dan ik, die mensen we hebben meer kennis dan ik, maar toch heeft hij aan mij geschonken. Dan moet ik dankbaar zijn. Dat is ook beproeving, dat ik ga met de mensen die minder bedeeld zijn, die dat niet hebben, dan ga ik met hen delen. Bijvoorbeeld, ik heb genoeg geld, dat is een beproeving, dat Allah subhanahu wa ta'ala heeft aan mij geschonken. Dan is ook beproeving dat ik ga dat delen. Met mijn ouders, met mijn familie, met mijn kennissen en ook arme mensen die dat echt nodig hebben. Allah subhanahu wa ta'ala heeft iemand veel kracht gegeven. Die persoon is gezond. Dan is de beproeving dat hij gaat zijn kracht niet gebruiken om andere mensen lastig te vallen, om andere mensen mis te handelen. Nee, die persoon komt op om andere mensen te helpen in moeilijke situatie. Dat is dan ook een beproeving. En Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam zei: wanneer hij iets krijgt, is hij dankbaar aan Allah subhanahu wa ta'ala. En hij gaat dat goed gebruiken om medemensen te helpen. Maar wanneer hij iets verliest, wanneer heeft hij tegenspoed, wanneer krijgt hij problemen, dan die heeft sabr. Wat is sabr? Dat is een misverstand over sabr. Wij denken, sabr betekent gewoon passief iets te dulden. Dan gaan wij niks doen, alleen maar passief blijven. Nee, beste broeders en zusters. Sabr betekent dat ik ga dat op nette manier accepteren, maar ik heb alle recht om dat probleem op te lossen. Maar hoe? Alleen op wettelijke manier. Bijvoorbeeld, ik zit met financiële problemen. Dat betekent niet dat ik ga stelen of inbreken of met geweld andere mensen gaan beroven. Nee, ik ga mijn financiële problemen
oplossen, mijn best doen op wettelijk geoorloofd manier te doen. En ook wat als moslim Allah subhanahu wa ta'ala en zijn profeet mij toestaan, dat ga ik doen. Ook voor andere problemen heb ik alle recht om halal manier, om geoorloofde manier dat op te lossen, mijn probleem te verhelpen. En als dat niet is, dan ga ik dat dulden. En sabr betekent ook dat ik ga nooit proberen om dat probleem op te lossen tegen de wet, om dat probleem proberen op te lossen tegen dat gebod en verbod van Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Er zijn een heleboel gebeurtenissen die zijn eigenlijk in jouw voordeel. Als wij alleen maar luxe hebben, dan worden wij lauw. Als wij alleen maar voorspoed hebben, dan gaan wij Allah subhanahu wa ta'ala vergeten. Als wij alleen maar voorspoed hebben, dan weten wij niet. Als ik honger nooit ervaard heb, hoe weet ik wat gebeurt met de mensen die gebrek aan voedsel hebben? Als ik nooit ziek geweest ben, hoe weet ik wat gebeurt met de zieke mensen? Als ik geen financiële problemen heb gekregen, hoe weet ik hoe is met iemand die met financiële problemen zit? Dan laat Allah subhanahu wa ta'ala af en toe mij ook dat proeven. Wat is pijn? Wat is een financiële probleem? Wat is als je iets verliest? Dan proef ik dat en dan moet ik daarmee leren. Dat hoe is met de mensen die op dit moment met financiële problemen zitten. Hoe is met de mensen die op dit moment ziek zijn. Hoe is met de mensen die op dit moment met verschillende problemen zitten. Dat geeft Allah subhanahu wa ta'ala aan mij. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, asa an takrahu shay'an. Er zijn dingen die jij niet leuk vindt, maar zo zijn echt in jouw voordeel. En er zijn ook gebeurtenissen die jij graag wil en die zijn nadelig. Ik kan ook zeggen, wij bijvoorbeeld een kind, hij vindt dat alle snoepjes zijn lekkers en zo meer mogelijk, maar die zijn nadelig. Ook een heleboel andere dingen. Zo beste broeders, beste zusters, Allah weet het beter. Wat hij doet is eigenlijk in ons voordeel. Kan in ons voordeel zijn. Als wij iets krijgen, zijn wij dankbaar, gaan wij dat delen met andere mensen, is voordelig. Maar als wij iets krijgen en worden wij arrogant, natuurlijk, dat is nadelig. En ook wanneer wij iets verliezen, elke probleem is een soort uitdaging. En dan word ik wakker. Kracht die heb ik van Allah subhanahu wa ta'ala gekregen. Verstand die heb ik van Allah subhanahu wa ta'ala gekregen. Moed die heb ik van Allah subhanahu wa ta'ala gekregen. Die ga ik gebruiken om dat op te lossen. Dan word ik wakker van. En dat komt om mij actief te maken. Dat komt om mij om wakker te maken. Dat is ook voordeel voor mij. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Jij weet niet. Net als een kind dat weet niet
wat is in zijn voordeel en wat is in zijn nadeel. Zo blijven wij altijd, hoe meer kennis dan ook, blijven een paar gebieden waarover wij geen kennis hebben. Kennis van Allah subhanahu wa ta'ala is perfect. Wat hij beslist voor ons kan in ons voordeel zijn. Als wij iets krijgen, zijn wij dankbaar. Is in ons voordeel. Als wij iets verliezen, accepteren wij netjes de beslissing van Allah subhanahu wa ta'ala, dan is ook in ons voordeel. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons dit besef en gevoel geven dat Allah beslist. En ik als dienaar van Allah subhanahu wa ta'ala moet netjes zijn beslissing accepteren. En ook geloven, als hij iets aan mij geeft, dat is zijn genade en ik moet dankbaar zijn. Als hij iets terugneemt, dat is ook zijn rechtvaardigheid en die moet ik ook accepteren. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons dit geloof versterken. Amin. Wa akhiru dawana. En alhamdulillah.